Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Begrafenis. Hoi Marieke. Oh, wat is er met jij? Mas goelen. Wie Piet is deer? Piet, ding kanarie? Hoe kind dat nou? Weet ik net. Hij lijst samen deer in de kooi van een meisje. Maar de poortjes omheen. Wie is ziek? Nee, dat dacht ik net. Justus zit er nog gewoon te jongen en hij eet en hij dronk goed. En nou is er niet een deer. Goh. Wat jammer nou. Rottig van die. Ja, En wat nou? dus mijn wil hem in Jiske vet gooien. Maar dat wil ik net. Wat was het dan? Oh, ik wil hem begraven. Wil je me helpen? Ja, verzels. Nou dadelijk? Ja, ik haal een mooi plakje uitzocht. Goed. Ik kom erom. Even later graven de band bij Marieke achter in de tuin een gat onder een mooie rozenstruik. Zo, klaar. Nou kan de begrafenis beginnen. Begrafenis? Ja, we kunnen er net samen in gooien. Dat vind ik net mooi. Hij maakt hij zek in een kistje. Hast je net een kistje? Nee. Of... Wacht eens. Bij is mij in de galerie zit wel een kistje. Zullen wij dat gaan maaien? Ja, dat weet ik net. Dus mij is net thuis. Maar ik denk het wel. Ik zou net weten wat ze mij dat kistje maakt. Er zit wel wat in zitten of zo. Kom maar mij. Kunnen we hem de daalkie lezen? Hast je een pen en papier voor mij? Wat was dan? Een gedicht, meidje. Bij een begrafenis jij een gedicht, vind ik. Wils Marieke het kistje uit de galerie helpt, zit Pier al te dichtjen. Tje. Oh ja, dat is krekgoed. Wat een mooi kistje. En wat zit erin? Boomwol neemt dus met hem dat. Dat broekt ze om beelden mee in te pakken. Krekt strieën. Ja, maar dan wat steviger. Ik had er maar in zitten litten. Dan lijkt het lekker zacht. Wij redder. Ja, Piet. die lijkt nog in de kooi. Ik zal hem pakken. Oh, wat ziet er nog mooi uit. Is er al stief? Hij viel heel zacht en heel licht. Nou, lieve schat. Kist je mooi lezen. Zo, maar lekker sliepen. Zal ik de kist dragen? En daar sto dan achter mijn oor inst? Eerste keer om het huis heen en dan naar het graf, ja? Goed. In een liedse optocht van 2 personen brengen ze Piet naar zijn laatste restplak. Als ze het kistje bij het gat del zetten, helpt Pier het gedicht uit de boezem. Een gedicht. Voor Piet. Die hier ligt. Versteet hij wel Nederlands? Hij is deer. Oh ja. Lieve Piet. Wij hebben veel verdriet. Omdat je bent doodgegaan. Maar wat doen we eraan? Je woonde in een kooi. Dat was niet zo mooi. Maar je had een goed leventje. Ook al duurde het maar eventje. Je kunt u niet meer zingen. Of andere dingen. Jouw liedje is nu uit en laat anderen nu maar fluiten.
Lieve Piet, wij vergeten je niet. Oh, mooi, hé. En wat doen we nou? Begraven. Zonder roer. Dat wil ik net zien. Doe dat maar. Goed, meid je dood dan maar een kruis voor op het graf. Als Pier het gat dichtmaken had, luidde er nog wat stenen op als versiering. Hij is nog maar krekkleer, of daar komt Marieke al aan met een mooi houten kruis. Wat hast er op skreun? Hier ligt Piet, zoals je ziet. Maar dat klopt het net. Hoe zat het? Nou, zoals je ziet. Maar dan zocht hem om eens net. Oh nee. Maar dan verhoor ik het wel. Wacht je maar. Zo, nou klopt het wel. Hier ligt Piet, zoals je niet ziet. Oké, dat is beter. Hé, is mem is ik weer thuis. Zie maar. Ze is in een galerie mijn klant. Oh, ze komt de poeten. Ah, Marieke, daar bist. Ja, ik hier al om die zocht. Oh, sis, haast door dat kistje, jongen, dat in de galerie stier, maar die boomwol erin. Ik zoek dat beeldje van meneer de Jong erin van en ook kan ik er niet in dat kistje net meer vinden, maar haast het, ik jongen? Ja? Oh, nou, gelukkig, ik wie al bang dat ik het kwijt wie. Wij had broekt. Broekt? Maar, Famke, waarvoor? Voor de begrafenis. Voor de begrafenis? Maar... Ja, voor een begrafenis van Piet. Het spijt me. Oh, lieve, ach, Famke toch. Nou, dat is me ek wat. Ja, maar hoe moet dat nou maar, dat beeldje van meneer de Jong? Wat is het voor beeldje? Ja, ach, het is een beeldje van een vis. Nou ja, ons maakt er maar een oud krant omheen. Staat tot de visboer het ek. Sorry. Kom je hem dadelijk nog even in de huis? Dan krijg je hem nog een kopje thee, maar een stukje cake. Want ja, dat jet zou nou een begrafenis. Oh?